De politieke partijen die zullen meedoen aan de verkiezingen van 25 mei 2020 zullen op 9 april aanstaande hun lijsten moeten indienen bij de verschillende hoofdstembureaus. Hoe zit het met de lijsten van de Nationale Partij Suriname, de NPS? Daarover spraken wij met Dr. Gregory Rusland, de voorzitter van de NPS, die er als volgt reageert. Ready voor 9 april? Ja, de NPS is in ieder geval ready. U zult gemerkt hebben dat wij door de hele procedure moeten gaan als NPS. NPS heeft bepaalde regels. Niet alle partijen hebben die regels. Maar om te komen tot kandidaatstelling zal je moeten gaan door een aantal zaken. Zo is het dat wij maanden van tevoren beginnen op het niveau van de onderafdelingen. Dat zijn de onderafdelingen in de verschillende resorten in alle districten over het land. En dan worden er voordrachten voorbereid die allemaal komen bij de afdelingen. De afdelingen zijn per district. En in Nikeri hebben we 2 afdelingen, de afdeling Wageningen en de afdeling Nikeri. Zo hebben we dus totaal 11 afdelingen. Wanneer die 11 afdelingen hun voordrachten rond hebben, dan wordt dat allemaal gestuurd naar het hoofdbestuur. Het hoofdbestuur van de partij, die bekijkt die. En waar opmerkingen zijn, worden die opmerkingen geplaatst. Het was minimaal. Maar ik moet zeggen dat het toch wel zelfs in Paramaribo zover is gekomen dat wij hebben besloten uiteindelijk om een geheime stemming te doen binnen het hoofdbestuur, wat we ook gedaan hebben. En uiteindelijk zijn de lijsten daaruit gerold, uit de hoofdbestuursvergadering. Vanuit het hoofdbestuur wordt het ingediend bij het congres. En zoals u heeft gezien afgelopen zondag, 5 april, heeft het congres daarover vergaderd in een aangepaste vergadering vanwege de hele COVID-situatie. Want normaal komen we met zeker 2000 tot 2500 mensen bij elkaar om het finaal besluit te nemen. En dit keer moesten we rekening houden met de regels. Maar we hebben het congres op een goede manier kunnen houden. We hebben goed afgestemd met de congresgangers. En ik moet zeggen dat we bijzonder tevreden mogen zijn met hoe de zaken gelopen zijn. En nogmaals dat de lijsten zijn voorbereid. Je hebt altijd dat wanneer zo'n vergadering is afgelopen, dat het kan zijn dat naar het proces, naar 9 april in dit geval, waarbij de kandidaatlijsten formeel bij de autoriteiten moeten worden ingediend, dat er hier en daar nog zaken zijn. Naamfouten, misschien hier en daar een wijziging, een kleine wijziging. Tot op dit moment hebben we dat niet echt gehad. Maar dat moet plaatsvinden. En wat er is gebeurd is dat omdat je niet weer als congres bijeen kan komen, heeft het congres het hoofdbestuur van de partij, het dagelijks bestuur van de partij gemachtigd om naar bevind zaken af te handelen. Alles dat te maken heeft met de komende verkiezingen die uitgeschreven zijn op dit moment voor 25 mei 2020. Ja. Heer Rusland, en de personen die jullie uiteindelijk geplaatst hebben op de verschillende lijsten, waarop heeft de partij met name gelet? Nou kijk, het is een voordracht zoals ik zei van de afdelingen, beginnend bij de onderafdelingen. Maar in de eerste plaats, je hebt 3 zeg maar, niveaus. Je hebt de regionale raden, RR's noemen ze dat, de districtsraden DR en dan de Nationale Assemblée, dat is op nationaal niveau. En al de kandidaten die jij selecteert als structuur, zul je moeten natuurlijk kijken van zijn het mensen die in staat zijn om je op dat niveau te vertegenwoordigen. Ik kan me best voorstellen dat bijvoorbeeld het niveau van DNA het hoogste niveau is. En dat je dan andere mensen selecteert daarvoor dan mensen bijvoorbeeld per se op RR. Maar ik moet wel aangeven dat we ook RR-niveau, dat we kandidaten hebben die bijvoorbeeld op het academisch niveau zijn. Maar dat betekent niet dat je een academisch diploma moet hebben. Je moet toch wel weten wat speelt in die resorten in dat geval. Je moet in staat zijn om de problemen die daar spelen op een goede manier te presenteren in de resortraadvergaderingen. Zodat vanaf dat niveau rekening gehouden wordt met de ontwikkeling van die regio's. Je moet je dus kunnen uitdrukken. Je moet kunnen aangeven wat problemen zijn. Je moet kunnen werken met strategieën om problemen die er in jouw omgeving, als het nou regionaal, district of nationaal zijn, om die problemen natuurlijk aan te kaarten en te helpen oplossen. Dat zijn criteria. En je moet natuurlijk duidelijk NPS'er zijn. Daar gaan we vanuit.
En wij verwachten niet dat we wat dat betreft problemen zullen krijgen met de kandidaten die zijn voorgedragen door de structuren van de partij. Hebben jongeren, hebben vrouwen een maximale kans gehad? Ik denk van wel. Wij hebben niet de tendens om te kijken naar het moet een vrouw zijn daar, want die plaats en daar. Wij kijken naar de capaciteit van de kandidaten. En op die manier wordt geoordeeld door de plaats. Maar ik ben persoonlijk heel goed gestemd over de lijst, over het hele land, alle districten. Als we dat allemaal bij elkaar kijken, denk ik dat het een goede balans is voor wat betreft natuurlijk man-vrouw, etniciteit, godsdienst en dergelijke. Niveau qua zeg maar opleiding en dergelijke. Moet je op elk niveau goed vertegenwoordigd zijn. Wat mij betreft ben ik toch wel bijzonder tevreden over de lijsten die we hebben geproduceerd. Maar wat wel verrassend is overgekomen hier in Rusland is toch wel de lijst van Kommerwijnen, waar we bijvoorbeeld de naam van de heer Wilgo Valies, die met zoveel bombardie werd aangekondigd, dat hij zich had aangesloten bij de NPS, hem zo bijvoorbeeld niet terug op de lijst van Kommerwijnen. Nou, ik moet zeggen dat de heer Valies dus zich ongeveer, als ik het goed heb, een jaar terug heeft aangesloten bij de NPS. Maar de mening van de heer Valies in eerste instantie was vanaf het begin, ik kom hier niet voor posities. En wat Kommerwijnen betreft, hij is meer bekend natuurlijk in Paramaribo en hij woont in Kommerwijnen, was in eerste instantie niet echt geïnteresseerd. Gaandeweg natuurlijk kwam naar voren dat er misschien toch een mogelijkheid bestond dat de heer Valies gekandideerd zou worden in Kommerwijnen. Ik moet zeggen wat dat betreft, dat we inderdaad wel, ik heb een beroep op hem gedaan om op de lijst te komen. Maar de heer Valies heeft besloten om gewoon vanwege de positionering wat uit de vergaderingen en uit de structuren naar voren is gekomen, voelde hij zich niet happy daarmee. Dat kan. En heeft besloten om toch wel niet op de lijst te komen. Wel moet vermeld worden dat hij aangeeft dat hij de partij blijft ondersteunen. Er is geen hard feelings daar? Nee, wat dat betreft zegt hij dat er allerlei andere mogelijkheden zijn natuurlijk om de partij te ondersteunen. En wij rekenen op de ondersteuning van de heer Valies in het verder traject. Ja, van enkele NPS'ers begrijp ik ook in Rusland dat ze ook verrast zijn met de lijst van Saramaka. En daar zou ook de naam van een heer Sarju moeten prijken. Nee, we hebben daar de vorige verkiezing gehad, de heer Sarju, die was op de 3e plaats bij V7. En inderdaad begreep ik dat misschien verwachtbaar was dat de heer Prem Sarju dan de lijsttrekker zou worden van de NPS in Saramaka. Maar ook dat zeg maar, is voorafgegaan aan een heleboel discussies binnen het district. En naar voren is gekomen dat we de heer Teneshwar Gangaram Pandey, die is naar voren geschoven als lijsttrekker. En ik moet zeggen dat de heer Prem Sarju wat dat betreft, toen hij dat begreep, direct heeft aangegeven van hij gaat volledig de heer Gangaram Pandey ondersteunen. Die kent hij, maar in zijn ogen zijn de kansen voor de NPS direct daar als de heer Gangaram Pandey kandidaat is. En nu rekenen we dan wel ook op de zetel die de NPS in Saramaka zou kunnen bemachtigen. Ja. Dus dat is een hele interessante ontwikkeling. U moet weten dat de heer Gangaram Pandey al in 2010 kandidaat was van de NPS op toen was het de New Front lijst. En wat dat betreft, als ik het goed heb, heeft hij toch een grootste aantal stemmen gehaald toen binnen New Front. Maar hij was op de 3e plaats waardoor hij niet binnen kon komen. Dit keer is hij lijsttrekker van de NPS. En wij gaan daarom vanuit dat we in Saramaka dus ook wel die zetel binnen zullen hebben. Ja, maar wat ook als een verrassing bij die gemeenschap is gekomen in Rusland, is juist, zien we dat men iets heeft toegepast, de PL en de ABOP, terwijl dat velen dachten dat we dat zouden zien met de NPS en de ABOP. Nou, dus men verwijst steeds terug naar het Mapana-akkoord. Maar het is een akkoord wat getekend was door Gregory Rusland en Ronnie Brunswijk. Laat me dat duidelijk zeggen. Niet de NPS en de ABOP. En dat hebben we verduidelijkt. Ik moet zeggen dat er een hele goede verstandhouding bestaat tussen de heer Brunswijk en ik.
Maar voor wat betreft de partij hebben we vanaf het begin aangegeven dat men het niet moet zien als een activiteit van NPS en ABOP in eerste instantie. Wat we dus wel hebben gedaan is natuurlijk de ontwikkelingen heb je gehad. Partijen praten met elkaar van hoe kunnen we elkaar ondersteunen en dergelijke. En in die end is het uitgepakt en hebben we besloten dat in ieder geval de NPS zelfstandig die verkiezing ingaat. Ten aanzien van Mapane moet ik zeggen dat u mag weten dat de heer Brunswijk en ik afspraken hebben die lopend zijn voor die activiteit betreft. Want het maakt niet uit wat NPS en ABOP op dit moment politiek doen, maar die activiteit waarvoor we bij elkaar waren gekomen, dat loopt nog steeds en dat staat nog steeds overeind. En trouwens, we hebben nog vanmorgen erover gesproken van de vervolgacties. Dus wat dat betreft lopen de zaken gewoon door. Maar politiek-wijs, de PL en de ABOP? Dat kan. Ze hebben besloten om elkaar te ondersteunen. Goede zaak, waar je elkaar kan ondersteunen, denk ik, moet je dat zoveel mogelijk doen. De partijen hebben elkaar gevonden en we kijken uit natuurlijk naar de resultaten van de komende verkiezing. Ja, maar denkt u, heer Rusland, met COVID in achtneming, dat we toch wel het maximale, jullie als politieke leiders, dat men toch het maximale zal kunnen halen mochten de verkiezingen op 25 mei 2020 voortgaan? Kijk, voor NPS is het een nadeel dat we nu geconfronteerd worden met COVID-19. U heeft het ook gezien, iedereen in het hele land heeft gezien de drive die de NPS heeft opgebouwd om richting 25 mei te gaan. Vanaf begin dit jaar was het alles wat de klok slaat NPS. We hebben het ook zelf gezien in opiniepeilingen waarbij de NPS significant gegroeid is vanaf december 2019 naar februari 2020 en de lijn was om zo door te gaan richting 25 mei. We moeten ons programma aanpassen vanwege COVID. Vergaderingen bijvoorbeeld die gepland waren, die steeds nog maar drukker zouden worden, die zijn abrupt gestopt. Maar wij gaan door met onze activiteit op een andere manier om de partij uit te dragen. En we denken dat we waren aan een goede drive. De mensen hebben de performance van de NPS gezien. En ik moet zeggen dat we op dit moment vrij goed staan bij het volk. En we gaan door en we zullen het volk natuurlijk niet teleurstellen. De NPS gaat voor een behoorlijke overwinning bij de komende verkiezingen. En we rekenen op de ondersteuning van het volk in deze. Maar we praten, heer Rusland, met delen van dat volk. En velen geven toch wel aan dat zij er nog heel hard over nadenken of ze naar de stembus zullen gaan. Want ze zeggen allemaal, ik wil wel gaan stemmen, maar ik moet ook op mijn gezondheid gaan letten. Daarom die vraag van, denken politieke partijen dat men bij deze verkiezingen toch wel het maximale van de kiezers zal kunnen halen? Dus wat we moeten doen is natuurlijk, zoals we ons programma hebben aangepast als NPS, ook de stemming, de manier van stemmen moeten gaan aanpassen aan de hand natuurlijk van het beheersen van het COVID-19-virus. Maar horen jullie al daarover iets vanuit de organisatie? Wij hebben nog niets gehoord daarover, we hebben wel onze ideeën. En natuurlijk wanneer de tijd verder loopt richting 25 mei, zullen we dat zeker bespreken met de verantwoordelijken voor de verkiezing. En dat we daar rekening mee houden. Dus wij verwachten en we hopen dat zo weinig mogelijk effect zal hebben op de opkomst op de dag van de verkiezing. Misschien uren uitbreiding van de verkiezing. Maar wij rekenen gewoon erop dat de NPS in ieder geval haar goede resultaten zal kunnen krijgen, ook onder de omstandigheden van COVID-19.